De 58-jarige Piet Lichtendaal kwam augustus verleden hier om het libben bij de visserijdagen in Haas. In café Eigen Tijds kreeg hij een klap van een 26-jarige hazer, voer op een groen en stoor in Grijns on Hasseletsel. Jongens waren er iemand niet stil te houden in de stad. Van de middag moest de vertochter voorkomen. Ja, het was gewoon een foute keuze. Het was ook niet bedoeld om uit te schakelen. Ik geef hem ook met rechts, ik ben links. Ja. Ik schrok er ook dat hij zo hard viel. Omdat dat totaal niet de bedoeling was. Ik had het heel anders moeten oplossen. Of gewoon weg moeten gaan. De vertochter had een groot verslavingsprobleem. Hij hield op de bewuste jong 14 drankjes op en kookbroekt. Net als zijn advocaat viel de hazer hem bedriegen in de kroeg. De cliënt geeft aan dat het slachtoffer gekeken naar zijn houding als bedreigend overkwam. De cliënt zag dat aan de gezichtsuitdrukking van het slachtoffer. Hij zegt, ik zag dat hij naar mij schreeuwde, met zijn armen zwaaide. Hij kwam in mijn beleving naar voren. Hij kwam daardoor in mijn space, zegt hij. Dat voelde niet goed. Ik dacht zelfs dat hij een wapen zou trekken, aldus cliënt. De officier van justitie eerst van zware mishandeling met de deer als gevolg, 4 uur cel, waarvan een jel hier onder betingst. Moord of deerslag kon justitie net bewijzen en dat voelt net goed in de volle rechtszaal. In de ogen van de nabestaanden is Piet Lichtendaal vermoord. En de enige juiste straf is een straf die in Nederland niet meer bestaat. Die frustratie begrijp ik wel. Maar ik hoop dat de nabestaanden op enig moment in de toekomst de kracht, wijsheid en doorzettingsvermogen zullen kunnen vinden om hun boosheid, verdriet en frustratie een plaats te kunnen geven. De nijbesteen vinden de straf eerst visten te leeg. Partner en beide dochters van het slachtoffer vertelden hoe grote impact het verlies had. Waarom? Waarom heeft mijn vader die doodklap gekregen? Jij die erop getraind is om het alleen in de ring te gebruiken. Want jij die kickboksleraar is en weet hoe hij zijn handen als wapens kan gebruiken. Welke straf staat hier tegenover? Wat is gerechtigheid? En wij zullen onze vader en opa nooit meer zien. Het nooit meer deze gedachte kan me gek maken.